Les possibilités d'utilisation du carrelage grandissent sans cesse. On les utilise non seulement pour les murs de salle de bain, de cuisine ou pour le sol, mais aussi dans des lieux moins courants comme les piscines, les grandes cuisines, les supermarchés. Le métier de carreleur est devenu plus technique. Sur la base de différentes données comme le type de carrelage, le support et la fonction de l'espace, il doit choisir les produits et les techniques de placement appropriées. La céramique était déjà utilisée dans les pyramides égyptiennes. Jusqu'au XIXe siècle, les carrelages étaient surtout fabriqués à base d'argile plastique. À partir de 1840, les choses changent. In 1840 gaat de Engelsman Minton op basis van een patent van Prosser een volledig nieuwe technologie ontwikkelen. Hij heeft het ideale idee om tegels niet meer op basis van plastische klei te ontwikkelen, maar op te bouwen met droge poederklei. Daarvoor heeft hij moelens nodig, vormen. Dat is een metalen kader waarin een grondplaat wordt gelegd. Daar komt een rastertje op waar een mooi motief is in uitgewerkt. En dan zal men handmatig met droge poederklei die gekleurd is met minerale verven, vakje per vakje handmatig invullen. Als dat gebeurd is, haalt men er de raster bovenuit. Wordt het geheel aangevuld met neutrale klei. Of als later de cementtegel ontstaat, zal men dat aanvullen met goedkopere cementtinten. Eens die volledige molen gevuld is, wordt hij onder een pers geplaatst en onder hele hoge druk van 800 bar met behulp van hydraulische perskracht of stoomkracht tot een consistent geheel geperst. Het grote verschil tussen de keramische tegel en de cementtegel is uiteraard het basismateriaal. Geen klei, maar cement. En een ander groot belangrijk verschil is natuurlijk dat de keramische tegel aan hoge temperaturen moest gebakken worden. Een procedé dat minstens 48 uur in beslag nam en een temperatuur vroeg van 1500 graden, terwijl de cementtegel na het persen gewoon even onder water werd gelegd en daarna gewoon kon uitharden in een droogloods. Dat maakte dat de keramische tegel ongeveer 3 keer zo duur was dan een cementtegel. De Belgische keramische en cementtegelindustrie was dominant op wereldgebied. Een fabriek als Gilio Hemixem maakte 250.000 tegels per dag tot in de jaren 60 en exporteerde ook grote hoeveelheden van die productie wereldwijd. Dat verandert dankzij de globalisering die niet alleen vandaag aan de gang is, maar die al tot stand komt in de jaren 60. De goedkope loonlanden, toen nog Italië, Tsjechoslowakije, vandaag China, Brazilië, Vietnam, zorgden ervoor dat de Belgische tegelproductie teniet is gegaan. Vandaag is op cementtegelgebied zijn er nog een paar bedrijven actief. Voor de keramische nijverheid zijn de laatste bedrijven in de jaren 70 gesloten. Le carreau de revêtement mural connaît une évolution semblable à celui du carreau de dallage, mais l'évolution de ce dernier est plus tardive. We zien de eerste wandtegels opduiken als plinten in de 16e eeuw en al snel wordt de tegel ook gebruikt voor grootschaliger toepassingen, voor lambriseringen en later ook volledig kamervullende ensembles, vooral dan in de keukens. Dat is vooral de Delftse tegel met prachtige blauwe tinten of later ook mangaan, paars. De grote doorbraak komt ook weer dankzij de uitvinding van de droogperstechniek en dan zien we dat vanaf de jaren 1880 men stilaan begint te experimenteren, maar de grote doorbraak komt er met de Art Nouveau, met prachtige tegeltableaus, met mooie wanddecors, landschappen. En later zien we dan vanaf de jaren 20 de Art Deco doorbreken met meer geometrische decors. Als de crisisjaren 1928, 1930 opduiken, wordt die prachtige gedecoreerde tegel stilaan onbetaalbaar en verdwijnt het decoratieve tegeltableau ten voordele van speciale effecten en geometrische patronen. Pas na 1945 zien we dat de Belgische tegelmarkt zich stilaan begint te herstellen. De grote doorbraak komt daar met de wereldtentoonstelling van 1958. Maar daarnaast zien we ook meer en meer geometrische decors opnieuw. Een tendens die tot in de jaren 70 zal doorgaan. L'aspect décoratif du carreau n'est pas le seul changement. Les techniques des carreleurs ont également fortement évolué. Vroeger als wij tegels plaatsten,
was dat gewoon langs de koord, zelfs met houten rijen nog in de tijd. En dan plaatsten wij gewoon de tegels in de mortel op een gewoon zandbed, zonder cement, zonder toeslagstoffen. De nos jours, le carrelage est surtout collé. Cette technique améliore l'adhérence des dalles sur le support, permet d'utiliser des carreaux plus minces et augmente la vitesse du placement. De nombreux accessoires ont été mis sur le marché pour faciliter le travail du carreleur. Alle elektronische toestellen zijn nu eigenlijk de hulpmiddelen geworden van de tegelzetter. Toen wij eigenlijk nog met het schietlood werkten, vroeger om te kijken of een muur mooi in het lood stond. De meeste jonge tegelzetters ook gebruiken nu de laser. Eigenlijk ook wel terecht, het gaat allemaal veel sneller. Ook om tegelwerken uit te zetten en zo is de laser een zeer, laten we zeggen, handig gebruiksvoorwerp, een handig apparaat voor de tegelzetter. Avant que les carreaux ne soient collés sur leur support, il est important de mesurer le degré d'humidité de ce dernier. De beste methode is de karbietmetermethode, dus de calciumkarbietmeter, waarbij dus een stuk uit de dekvloer gehaald wordt tot in de kern van de dekvloer en daar via een bepaalde handeling perfect kan gemeten worden hoeveel restvocht er nog in de chappen zit. Het is ook zo dat het vocht altijd naar boven wil, zeker voor niet hechtende dekvloeren, waar plasticfolie onder de dekvloer zit. Het vocht moet naar boven, maar het vocht zit ook nog altijd in de kern, omdat de bovenste laag altijd het eerst droog wordt, uiteraard. Le carrelage des murs a ses propres caractéristiques. In wandbetegelingen hebben we te maken met veel meer verschillende ondergronden dan dat wij vloeren gaan betegelen. Weliswaar kan tegel op tegel ook op fayence bijvoorbeeld. Dat kan allemaal. Maar we moeten toch eerst en vooral gaan detecteren welke ondergrond wij moeten betegelen. Wat wij daarvoor moeten doen, of er een primer nodig is, of ronderingen noodzakelijk zijn en zo verder. Hier in dit specifieke geval, en zeker als men fayence plaatst, dus als men wandtegels plaatst, gebruikt men het best een thixotropische lijm. Dus deze lijm vermijdt dat de tegels vroegtijdig afzakken, wat eigenlijk het plaatsen kan vergemakkelijken voor de tegelzetter. Les dalles et carreaux sont sensibles aux tendances de la mode. De grote tendens de dag van vandaag zijn grootformaattegels. Ook veel tegels met zeer minieme diktes. Maximum nog 3 mm eigenlijk. Voor renovatie is dat ideaal. Ook de formaten zijn gigantisch de dag van vandaag. Ze gaan zelfs van 1 meter tot 3 meter. Maar sommige tegels, ik zeg maar van 1,20 meter op 1,20 meter van 12 mm dik, kun je eigenlijk niet meer alleen aan als tegelzetter. Lijmfabrikanten, naar techniek toe dan, die spelen ook alweer in op harsgebonden lijmtechnieken. Dus veel kunststof, veel lijmen die geadapteerd zijn aan de grootformaattegels, dubbele verlijming en zo verder. De plus grands carreaux et de nouvelles formules de colle. Ces produits sont également contrôlés par le CSTC. Comme la plupart des métiers du parachèvement, le métier de carreleur a fortement évolué au cours de ces dernières années. Prenons par exemple les carreaux de plus en plus grands au niveau du format, longueur-largeur qui peut dépasser plus d'1 mètre. Tout cela a nécessité une adaptation des techniques de pose et des produits de mise en œuvre. Alors au CSTC, nos laboratoires caractérisent les matériaux de revêtement et les matériaux de mise en œuvre. C'est dans ce cadre-là, par exemple, que nous testons la résistance à l'usure des carreaux, caractéristique très importante pour choisir le bon carreau en fonction du type d'application. On ne choisit pas le même carreau pour un revêtement de supermarché que pour un revêtement de salle de bain. On caractérise également la résistance à la glissance du matériau, relativement importante par rapport à la sécurité d'utilisation. Nous faisons cela avec le pendule de frottement, donc la méthode SRT. Et enfin, s'il s'agit d'un revêtement en extérieur, comme par exemple une terrasse, on s'attachera à bien caractériser la résistance au gel du matériau, soit selon la norme européenne qui existe actuellement, mais nos recherches ont montré que cette norme était relativement peu fiable sous nos climats assez sollicitants pour le gel, ou soit par une méthode alternative développée par le CSTC dans le cadre de ces recherches et qui consiste à insérer le carreau dans un cadre métallique avant de le soumettre à différents cycles de gel-dégel.